Het was de eerste in Venray, de Sinterkerstmarkt bij dagbesteding aan de Singel. Afgelopen zaterdag werd de markt aan de Westsingel druk bezocht. Nou, we waren bang in verband met corona dat het misschien toch niet door zou kunnen gaan als we het later zouden doen. Nou lijkt dat allemaal wel mee te vallen, maar daarom de vroege datum. Ja. We hebben heel veel gebreide spullen, knuffels, sjaals, noem maar op. We werken heel veel met plastic stramien. Daar kun je hele mooie dingen van maken. Engelen en tissue-dooshouders. Noem maar op, van alles. We hebben houten materialen, die zijn gesponsord. We hebben snoepboeketjes, we hebben vogelvoer in leuke dingetjes verpakt. Noem het maar op. De producten zijn merendeels door de mensen zelf gemaakt, door de deelnemers zelf gemaakt. We hebben 3 jaar tijd gehad om dat te doen, hè? Dus daarom ook de hoeveelheid. En de vrijwilligers hebben ook nog een aantal dingen aangevuld, opgemaakt en samen met ons toch nog een aantal andere producten erbij gemaakt. Aan de Singel is een dagbesteding voor zelfstandig thuiswonende ouderen. Dus mensen die thuis wonen nog. En dat kan met allerlei problematiek zijn. Dat kan inderdaad lichamelijk zijn, maar dat kan ook dat iemand dementerend is. En hoe belangrijk is zo'n activiteit voor deze doelgroep? Ja, ik denk heel belangrijk. De eenzaamheid onder ouderen, dat is een hot item tegenwoordig. Wij merken het ook als we bijvoorbeeld met Pasen, tweede paasdag dicht zijn, eerste, tweede paasdag, eerste, tweede kerstdag. Dan merken we aan de mensen, dan zijn ze 2 dagen niet kunnen komen, hoe belangrijk wij zijn, hoe ze ons gemist hebben. Dat zijn vaak dagen dat mensen toch alleen zijn. Op de 6 dagen dat de dagbesteding geopend is, heeft door gelukkig vele handen waarop gerekend kan worden. Wij zijn met 3 activiteitenbegeleiders en 22 vrijwilligers. En die met hart en ziel hiervoor gaan. 22 zeg je, dat is wel heel veel. Dat is wel heel fijn. Dat is zeker fijn, maar ja, die hebben we ook nodig. Hè, want we zijn 6 dagen open. En per dag is er 1 professionele kracht. En de rest is aangevuld met vrijwilligers voor de kook en voor de activiteiten. Dus het is ook wel nodig. Hebben jullie nog meer vrijwilligers nodig? Nou, we zijn heel erg op zoek naar een kok voor de zondag. Dat zou heel fijn zijn. En vrijwilligers op de maandagmiddag en de donderdagmiddag is ook heel fijn. Want daar hebben we eigenlijk maar 1 vrijwilliger op staan en dat is een beetje kwetsbaar. De opbrengst van de markt wordt uiteindelijk goed besteed. De opbrengst is voor ons jaarlijkse uitstapje. Ja. En een beetje voor nieuwe materialen. Dat is ook altijd wel fijn, maar vooral voor ons jaarlijkse uitstapje.